Johnny. Oh. Hoe ben ik blij om je te zien. Ik heb je zo gemist. Oh, ik heb jou ook gemist, Tino. Het is alweer veel te lang geleden dat we hier samen waren. In Burgerzoo. Zoe, we zijn niet in Burgerzoo. Nee, we zijn in een echt tropisch regenwoud. Huh? Echt? Ja. Maar dan lijkt de bush in Arnhem wel heel erg op een echte jungle. Ja, maar we zijn hier niet zomaar. Nee, het regenwoud moet worden beschermd. Kijk, grote stukken bos worden gekapt en dat mag niet. Ongelooflijk dat dat nog steeds gebeurt. Vele planten, dieren en mensen zijn direct afhankelijk van het bos voor hun voortbestaan. Ja, en dat niet alleen. De bomen in deze bossen zorgen ervoor dat het kan gaan regenen. En ze houden de bodem vast. Ze helpen ook nog eens met het zuiveren van het water dat we drinken en de lucht die we met z'n allen inademen. Ze houden koolstof vast en ze maken zuurstof aan. Maar dan moeten wij toch iets doen om het regenwoud te beschermen? Ja, dat kunnen we niet met z'n tweeën. Nee, we hebben de hulp nodig van iedereen. Ja, maar dan moet iedereen ons helpen. Oh nee. Ik wou met z'n allen leven. Misschien deze tak. Deze tak even. Daarom stinkt het zo erg. Dat betekent dat er otters in de buurt zijn. Ja, precies. En dat zou wel eens heel erg goed van pas kunnen komen. Want de kleinklauwotters die hier leven zijn misschien niet heel erg groot, maar wel heel erg sterk. En zij kunnen ons helpen om het ei onder de takken vandaan te halen. Oh, dat zou bovenmaat zijn. Oh, wat een goed idee, Zoe. Het enige wat wij hoeven te doen is het spoor van mest te volgen en zo de otters te vinden. Oh, ja. Zo, eens even kijken. Hier een beetje. 1, 2. Vinden jullie al iets? Nee, niks. Ik ook niet. Zo. En daar nog een hoopje. 1, 2. Nou, misschien dat er wat toe is. Wow! Hé, hey, kijk eens uit. Ik zit hier te poepen. Ja, sorry. Ja, ik wilde hier niet... Oh, kijk nou wat je doet. Doe ik mijn best om een paar hele mooie hopen te draaien, zodat iedereen ziet dat dit mijn territorium is. Ga jij er doorheen lopen banjeren? Nou, geloof mij, hier word ik ook niet heel erg blij van, hoor. Nou, ik draai wel weer een nieuwe. 1, 2... En haren ontbesnuit. Ik ben niet zo heel erg lang, een meter hooguit. Mijn wangen en mijn hals zijn
zijn lichter van kleur. En mijn poepie heeft een kenmerkende geur. Ja, nu weet ik het zeker. Ik ben een dierenpoeder. Dat kleine dier van ik is een kleine klant. Jongens en meisjes, hebben jullie misschien een aardvarken gezien? Ja!
zeg, ik ben Zoe. Ja, en dit is Vicky. Hallo. En ik ben Silos. Ik ben Andy. Oh, wat leuk zeg. Mensen op bezoek. Ik vind mensen altijd grappig. Ze hebben zo'n gekke snuit. Waar komen jullie eigenlijk vandaan? Oh, wat eten mensen eigenlijk? Komen jullie uit dezelfde familie? Nee, wij zijn geen familie. Wij zijn vriendje en vriendinnetje. Oh, zijn jullie soms een beetje verliefd op elkaar? Dan doen jullie elkaar vast ook kusjes geven. Zo van... Ja. Hey, genoeg met die grapjes. We hebben je hulp nodig. Ja, Vicky's ei is onder een grote stapel takken gekomen toen de boom waarin ze zat de broeder werd omgedraaid. Ja. Oh, dat is helemaal niet zo grappig. Nee, en Zoe en Silas hebben mij geprobeerd te helpen de takken te verplaatsen. Maar ze zijn veel te zwaar. Ja, en nu zijn we dus op zoek naar iemand met hele sterke klauwen. Ja, die ons kan helpen het ei onder de takken vandaan te halen. Ja. Oh, ik weet niet. Aardvarkens hebben hele scherpe klauwen. Precies. Hé, maar wacht eens even. Ik ben een aardvarken. Hé, zal ik jullie anders helpen? Oh, bovenbaat? Ik dacht dat je het nooit zou vragen. Oké, ik ga mee. Zie je hem, ik zie hem gaan en dit ging hier een eter. Al heeft hij wel een lange tong zo'n 30 centimeter. Het is te bijzonder zon. Zie daar een aardvarken, een grappig wezen. Met een hele gekke lieve snuit. Oh ja, een aardvarken, jij hebt niet te wezen. Want het ziet er heel onschuldig uit. Oké, Andy, hier ergens onder deze takken zou een ei moeten liggen. Eens even ruiken. Als jullie nou eens beginnen.
met deze tak weg te halen. Ga prima. Dan gaan Emmy, Otto en ik graven. Oké. Okay. Heel goed, jongens. En de jongens en meisjes in de zaal kunnen ons natuurlijk ook helpen. Want we gaan zo meteen met z'n allen aan de slag. Dus kom maar mee. Aan de slag, kom. We gaan aan het werk. Want ons vind, ja, ons vind aan de y'all.
Dichterop staan. Hop, iets dichter. Zo, klaar.